Goedemorgen, welkom bij de 11e van de 11e. Dit is het Münsterplein, het historische Münsterplein in Remund, waar traditioneel al decennia lang op deze wijze de vastelovend wordt geopend, op deze 11e van de 11e. En dat gebeurt met de Stadsvastelovensvereniging De Nul en de stadsgarde Faubourg Saint-Jacques die staan hier. En accordeonist Hai Hutjes met een van de oudste liedjes, de oudste vastelovensliedjes van Remund, de Münsterpleinwals. En je ziet de tekst meelopen van het liedje. Het Kupersmonument. Het Kupersmonument, dat zit erachter van de grote architect Pierre Cuypers. Zo stijgt er van alles bijeen. Hey op dat Münsterplein, ta-da-ta.